Toen ik 16 jaar geleden hier begonnen in Vermeer, hebben we nooit verwacht, dit zal hier zijn vandaag. Ik kwam van de school van Kranenburg, daarvoor met Albert Roux vanuit Londen. Hij heeft mij gebracht naar Amsterdam voor de opening van de Grand Hotel in Amsterdam. Ik begon hier in 2005. Er is heel veel ups en downs geweest in mijn tijd. Ik begon hier met een restaurant met 2 Michelin-sterren, dat bij het begin was naar 1 ster gegaan, which is gewoon zeer begrijpelijk. En dan een aantal jaar later hebben we de ster verloren en naar 0 sterren. Op dat moment, mijn chef toen de tijd, Rudolf Brandt, werd nog steeds met mij. We hebben besloten, we gaan die idee over hoe de koken werkt en die gedachte achter het eten veranderen. En zo dom als het klinkt, ik heb gezegd in het restaurant gaan we eten serveren dat ik vind mezelf lekker. En niet alleen maar wat we verwachten te serveren voor een Michelinster of voor een chique restaurant. En dat begon voor mij over dat ik wil heel graag een keuken hebben met regionaal product. Daarvoor met Kranenburg heb ik geleerd is cuisine soleil. Zo wij werkt met product vanuit de Mediterranië. Zo heel veel courgette, aubergine en tomaat. En ik wil het eigenlijk doen in het Noord-Europa met bietjes en aardappels. En daar ben ik mee begonnen met het idee over, oké, we gaan lokale producten inbrengen voor de restaurants. Ik heb toen de tijd heel veel respect en nog steeds respect voor Gert-Jan Hageman van de Kas, Kees Elfrink van Marius. En die 2 chefs waren inspirerend voor mij over hoe het eten simpel en probeer je lijnen vanaf het veld of van de boer zo kort als mogelijk te maken naar de restaurant. En als het product is in-house, dat product te bewerken in een manier dat je blijft altijd respectvol tegen het product. En dat het product blijft het zelf staan. Zo een beetje gek als we laten bietjes komen binnen van een boer. En uiteindelijk aan de tafel, de bediening moet het uitleggen. Dat iemand kan het niet zien, het is een biet. Zo daar begon de transitie. Dat resulteert gelukkig dat we de ster hebben teruggekregen. Maar de ontwikkeling van waar we zijn vandaag, dat is alleen maar doorgegaan. Vermeer is bekend nu voor zijn groenten. En op het moment, we spreken over een kleine 10 jaar geleden, waar ik eerst begon met alleen groenten te serveren op een boord, was in het begin enorm erg bang. So, we hebben een groenteschotel gehad met een aantal producten, een beetje mix en match, een beetje half uit lokaal, een beetje half uit Frankrijk. Maar dan durfde het niet alleen te serveren zonder proteïne. So, dan heb ik een stuk spek bij gedaan. Dan heb je dat laten doorgaan en uiteindelijk de spek van afgehaald. En de gerecht wordt steeds meer compenseerder en compenseerder. En uiteindelijk heb je volgens mij we begonnen wat wij noemen toen de casserole. Als een gerecht met 20, 25 verschillende items op 1 bord. Dat voor mij dan was een beetje te compenseren uiteindelijk. En ik heb dan voor de verbouwing van Vermeer heb ik gezegd, ik zal dat gerechtje niet meer doen. Zo hebben we ermee gestopt. Sinds de verbouwing van Vermeer, we spreken over 5 jaar geleden waar wij verbouwd, ben ik nog steeds dieper ingegaan over de sourcing en de traceerbaarheid van wat wij doen met product. En met samenwerking met VHC Jongens en daarvan Vincent Hanselaar zijn we op zoek voor boeren waar we een Nederlandse product naar ons toe laten komen. Wim Bijmen in Amsterdam, een van de laatste 3 boeren dat wordt de paklang van Amsterdam. Zo vroeger Amsterdam, de markten in Amsterdam, de Noordermarkt, de Albert Kuip. Die markten hebben alleen maar groenten gehad van in en daaromheen de stad. Dat is helaas allemaal afgelopen en alles dat is nu daar is alleen nieuw housing voor Amsterdam. En er is weinig mensen dat werken nog steeds de land van Amsterdam. Zo Wim Bijmen heb ik een lange tijd mee gewerkt. Maar belangrijk ook nu was Janneke Klootwijk was bijgekomen. En zij is een boerin vanuit Raamsdonk, which is vlakbij de Efteling. En daar een nieuwe boer dat werkt met koude kast product. So, nu heb ik gewoon twee verschillende mensen. Wim Bijmen, which is heel veel van koude grond, van buiten. En dan Janneke van de koude kast. Heb ik nu een praktische ontwikkeling gemaakt met mijn product. En dan dat is mij geleid om een nieuwe casserole, een nieuwe groenteschotel te gaan maken. En daar zijn we nu vandaag. So, we hebben nu een boord met 10, 15-tallen groenten daarop. Alles het is echt 100% tracebaar vanuit Nederlandse koude grond, koude kast.
Samengebracht met een botersaus, wat specerieren. Simpel, maar de techniek en de bereiding is nu natuurlijk wat compliceerd. Maar iets waar ik ben heel trots op en het is echt mijn eigen en wat ik doe. En ik denk het is echt een signature of wat Restaurant Vermeer is vandaag. En laten zien wat wij zijn en wat wij doen. En dat is nu de moderne restaurant. Het is nu best een hype dat de restaurants en chefs werken from tracing from het land naar de restaurant toe. Dit is wat wij doen nu al heel lang en dit is iets wat ik ben heel trots op. Ik denk als je kijkt terug op de FoodTube site, er is een video van mij van, ik denk het is 8 jaar geleden roddeld, zoiets. Daar zie je aan de chefstafel met een enorm assortiment zogenoemd vergeten groenten. Ik heb altijd geleerd dat vergeten groenten, de chefs hebben dat vergeten, omdat het is meer werk om het te schoonmaken, zo laat maar vergeten. Nou, voor mij wat was interessant is, ik begon hier, je hoort dat ik heb best een zware Engelse accent, maar ik moest niet alleen maar de product vinden in Nederland, maar je moet ook, hoe spreek je dat uit en wat is de productsnaam in Engels of in Nederlands. Ik heb nu het probleem waar ik heb bepaalde producten zullen niet weten wat het is. We hebben Brave Hendrik bijvoorbeeld een prachtig mooie bladgroente. Dat zal ik echt niet weten wat dat is in Engels. Maar ook de standaard producten, de pastinaken, de curvelknolletjes, ga maar door. Er zijn heel veel verschillende dingetjes dat we hebben. Dat zijn niet automatisch wat je ziet in de Nederlandse keuken of in de Nederlandse supermarkt. Er is echt een enorm diepgang. Ja. Dat hele ding moest ik wel leren in Nederlandse taal, maar inmiddels is het wel allemaal goed. En ik vind het sowieso super leuk om de kans te hebben te lopen met een boor en te doorspreken over de verschillende grondsoorten. Dat we hebben hier in Amsterdam hebben wij Wim Bijmer, which is een pietgrond, en een Janneke, which is een zaangrond in de zout. Dat is ook interessant te kijken, maar het hele proces daarachter is echt super interessant voor mij. Mijn favorite correct voor op dit moment, of wat ik doe, is mijn groenteschotel van de Vermeerkaart. Een aantal groenten samengebracht, volledig op seizoen. Ook alle producten uit Nederlandse bodem, vanuit de koude kast of koude grond. En voor mij representeert nu de seizoen, zoals spreken nu, we zitten in half november. Wat er nu is beschikbaar uit de Nederlandse bodem. Puree op de bord. Puree is voor mij heel belangrijk, is dat wij niet overgaren een product. So wij stoven producten af. En het is heel belangrijk dat je maakt het niet te gaar, omdat het verlies je smaak. Maar het is wortelpuree. We hebben venkelpuree. Dan heb ik gestoofde groenten. Ik vind het altijd te moeilijk te zeggen wat moet met boter en wat mag niet met boter. Maar snijbiet is iets dat ik zeg altijd, als het is gestoofd wordt, doen we het niet met boter. Snijbiet is altijd met olijfolie. Gele raap, die is gestoofd met boter. En bij stoven bedoel ik dat wij garen het product met groentebouillon, een klein beetje boter. Zodat hij gaart in zijn eigen vocht. En dan dit vocht, dit kookvocht, is eigenlijk de saus dat kan met het product mee. Dit is de gaarproces. Er wordt geen water of iets weggegooid. De worteltjes. En deze wordt gegaard in een eigen sap. Ook met boter. En dan ook deze sap die we hebben hier nu. Dat is echt prachtig lekker. Koolrabi. Ook in een boterglassage. Zwarte mulie, zwarte rettig. Ook zo'n mooie bittertje. Dat is gewoon een olijfolieproduct. Pastinak gebraden. Uienkompot. Dus dan ook gestoofd in boter. Zo je ziet dat mijn gezonde bord wordt meteen langzaam unhealthy. En dan rode ui. Dat is gebraden met een klein beetje rode wijnazijn. Dat is gewoon de basis. Dan heb ik prachtig mooie bladgroenten. Russische kool, snijbiet, Nieuw-Zeelandse spinazie. Lastig van de snijbonen. En dat stoven wij gaar in koolsap. Met een beetje boter. Dat is waarom het verandert zo. En het is heel lastig, kan je dit nu ruiken, maar de geur van dit is prachtig. Dan doen we de blaadjes op de bord. Presentatie voor mij is niet zo belangrijk. Het is gewoon hoe het valt. Ik ben niet zo'n kok voor lijntjes en streepjes en dotjes en maak het mooi. Ik vind het moet vanzelf vallen. Een beetje van dit mooie sap gaat daarover. Wat je ziet hier, wat is heel belangrijk, het is open echt sappig. Dit is echt super. Dan kan je blijven doorleveren. Dan beurre blanc, klassieke Franse saus met azijn, boter. Maar dan hele mooie Nederlandse zoutboter. Beetje beurre blanc daarover. En dan komt de smaakversterkers. Hebben we een beetje sinaasappelpoeder. Een klein beetje curryolie. En bieslokolie. Dit is eigenlijk mijn eigen recept voor saté-kruiden. Maar dan met de uienkrum. Die gaat daarover.
Dan maak je af met gefrituurde boerenkool. Dit is gefrituurd en dan afgemaakt met citroenzuur. En dan van de venkelpuree heb ik gehad, dit is de top van de venkelpuree. De top van de venkels. En nou frituur je daar bovenop, de top van de venkel. Daar hebben we het. Dat is een seizoengroente. Echt voor nu. Koude grond, koude kast. Vanuit Nederlandse bodem. Nou, dit is echt voor mij de beste die je kan eten. Voor mij de stapjes naar meer groente, vegetarische eten te gaan doen in de restaurant. Voor mij was een self-logisch stap. Maar het is altijd moeilijk geweest met koks, met personeel om dat te uitleggen wat je doet. Een kok dat vaak komt binnen mijn koken begrijpt niet dat ik heb zoveel aandacht en zoveel drive over productie en voorbereiding van product. Ik heb een beetje de uitdaging van vis en vlees niet verloren, absoluut niet. Maar dat is wat makkelijker. En ik denk met moderne technieken in de keuken, met roners, sous vide, kieskeurig ovens waar je kan precies op de graad kan zetten. Vlees is wel wat makkelijker geworden om te voorbereiden en te garen voor een gast. Proteïne, zo we spreken daar ook over vissoorten. Bijna iedere kok dat komt binnen in mijn koken, altijd heeft de droom om te enden bij de vis en de vlees. Maar bij mij koken, ik ben altijd nee, je moet de grond te gaan beheren en de grond te gaan liefde en passie voor hebben. Om dat te gaan goed doen en goed in de koken te gaan werken. Zo, hoe maak je een product schoon, hoe je moet dat stoven, hoe moet dat garen, braden, poffen, garen in its eigen vocht. Die zijn allemaal discipline en stapjes te volgen. Dat vraagt heel veel energie en heel veel van jezelf om dat te gaan doen in de koken. En ook veel drukte. Zo, in de koken, in een normale, doodgewone iemand thuis. Groente wordt voorbereid voor de avondmaaltijd. Zo, er wordt de vis en de vlees wordt gebraden, gebakken. En dan wordt dan spinazie gegaard of er wordt aardappels gekookt, whatever. Dat wordt meteen opgegeten. Dat is tegenovergesteld over wat gebeurt in het professioneel koken heel vaak. En dat is waarom we altijd zeggen bij thuis gebeurt het vaak veel beter. Omdat een kok heel vaak werkt alleen maar voor zijn koelkast. Zo, een kok gaat de worteltjes, gaat de bietjes, dat wordt in een koelkast gezet. En dan 2 dagen later opgewarmd en weer geserveerd. En dan vraag ik mezelf over hoe kan dat? Thuis zul je nooit denken om een aardappelpuree of een stampotje te gaan maken, in de koelkast te zetten en dan gewoon uitscheppen en 2 dagen later op te warmen en door te geven. Dat doe je gewoon niet. Maar in een professional koken wel. So, ik heb altijd de confrontatie met een kok. Ja, waarom doe je het thuis zo? Waar je bent niet bezig. Maar dan waar wij doen onze best voor de gast, onze allerbest. Wij voorbereiden het ver en ver tevoren en opwarmen koud. So, wij hebben nu een beetje de stramine in de restaurants in Vermeer. Dat wij de groentepartie, daar maken we en gaan we per bestelling. Echt alle minuut. So, de smaak van het product is altijd serveergaar. Als je hebt een biet of een wortel en het is mooi gegaard van je pan, als je dat op te warmen, wordt het meteen te gaar. So, dat discipline van jezelf in de keuken, van wij gaan het gewoon alle minuut, we gaan dat per tafel, per persoon garen en serveren. Het is heel moeilijk om te doen, maar de eindresultaat is zo duidelijk om te proeven. Ik zal het iedereen aanraden om het echt te gaan doen. Lust je nog een video? Dat treft, want er staan er meer dan 1300 voor je klaar. Abonneer je op het YouTube kanaal of schrijf je in voor de nieuwsbrief, dan hou ik je wekelijks op de hoogte van nieuw materiaal.